Dit is uw dorp. De door stiert iepen. En wat uw moedje wou, vindt als vanzelfs het paad. In stritten, op een plein, vol in de zinnen. Of in de leiden van het tjerken in het skaat. Reduzum is uw dorp met skriene gruiden. Een hechte minskip tussen Zwetten en het Zwin. Een dorpscafé om op het lok te drinken. Een squalplein waarbij een nij begin. Dit is uw dorp van liebeslange vriendschap. Van hoite men die het werkje in de stad. Van lietse poppen in de bennewijn. Van 100 korbalballen roem en glad. Reduzum is een dorp dat meeske weten van hoe het jeder wie en hoe het is. Van merkenfeesten en van keertspartijen. Van lok en leefde, langsme en gemis. Dit is een dorp als alle oren dorpen. Van meesken, jong en oud. Van boatsjen in het zand. Van boerenpleetsen tussen hegebjemmen. Van stille tjerkhof in het wiede land. Reduzum is een dorp voor alle meesken. Elk die je komen wil, die rikken wij de hand. Meesken, tegen welkom hier in Reduzum. Het ziende dorp dat mooi docht en door het van in dorp. Jeannette, Ja. wat willen wij de meesken deze week van Reduzum zien laten? Nou Arnold, ik hoop je dat ze na 5 dagen toch het verdiend dorp Reduzum een heel goed beeld krijgen van Reduzum. En dan doe ik net op hoe mooi het hier is, maar dan doe ik eens meer op het sociale van Reduzum, op de eigenzinniges. Ik bedoel, wat doe ik hier altijd krek een beetje ozen zoals. Jeannette. Nee, maar laat mij nou even uitlezen. We komen hier maar zo'n prachtige boot, hoor. Een joekel van een motor erachter. Maar nee, hij vaart elektrisch. En dat past ik weer bij Reduzum. De dwarsemus, de groene ledlicht op het Zwinloon, de wiemoenen, de zonnepanelen. Nou, zo kijk ik nou wel even terug in, maar daar had ook geen zin in zat te zien. Jeannette, denk je dat de meesten daarop zitten te wachten? Nou, waarom net? Dat is toch nieuwsgierig. Dat is hetzelfde als met deze pielek. Ja, die pielek die stiet hier omdat Reduzum in het het van Friesland leidt. Dus de mensen die een bakje koffie bij R&B in een blauwe tint te drinken, die zitten dus in het geografisch hart van Friesland al 100 jaar. Jeannette, hou maar. Ik denk dat de meesten volle meer belang hebben bij wat ik ha. Want in Reduzum, eigenzinnig, ben ik maar de eerst. Maar wij hebben wat oors. Wij hebben een joggersvraag. Lees dat maar eens uit. De kijkersvraag in die. Want ik in Reduzum hebben wij een kijkersvraag van Jim. Onder een van elke aflevering stellen wij een vraag over wat je het aanroende jaloeren jongen ha. Ont mij de orenduis tot de voeren kun je het antwoord sturen naar kijkersvraag@reduzum.com of naar 06 42 02 6 8. Prachtig. Zo dat vindt meesten nou mooi, hè? Een joggersvraag. En ze kunnen vanzelfs een prijs winnen. Dat ging het hier zijn inderdaad, want waar het nou 4 dagen alle antwoorden goed had, die kunnen een hele mooie prijs winnen. Tuurlijk. Reduzum kende een geheel verzorgde voetreis naar Rome. Dat doet toch net niet mooi? Je wilt toch net een voetreis naar Rome winnen? Nee, Arnold. Ze had Jip in een buiteltas en nevens mij ik iets vond wat typisch bij Reduzum past. Hè, stel je nou voor dat je vanuit dit midden van Friesland je vader liet kinderen door de loft. Dat zou toch mooi wezen? Hast je het over een ballonveert? Precies, een ballonveert. Je kan in Reduzum een ballonveert winnen, meesker. Dus meesten, pen en papier bij de hand en volg je deze uitsturing. Hey, daar hebben Luwe en Pieter. Ja, heren, mooi dat je me binnen. Luwe, Pieter, ga zitten. Pieter, Hoi. ga zitten. Hey Luwe, kom erbij. Meesken, ja, je leeuwt het net. Big Brother in Friesland, Big Brother in Reduzum. Deze beide mannen, Luwe en Pieter, lieten haar 5 dagen, 4 nachten opsluiten in een karavaan hier achter hen. Luwe, hoe zou je dat zitten? Nou, ik had er verschrikkelijk zoals zijn niet. Daar hast er een hele protte nacht aan. Hey, daar hast wel in de gaten dat er 4 camera's hingen, die dus 24 uur daar is volg je. Ja, nou ja, dat mag het mij niet uit. Ik kan eerder verbergen. Nou, dat is de goede instelling. En Pieter, Ja. hoe is het met jou? Zou je dat zitten, maar Luwe?
Nou ja, ik mag die man worden. Dat zal vast wel goed komen. Hè? Hey, weet ik nog wel nieuwsgierig naar binnen, hè? Van, je weet dit, hè? Ze gaan je vragen om erin zitten te gaan. Maar wat voor doel? Wat zit je erachter? Wat wil je hem bewijzen? Nou, we willen graag het sociale gezicht van Reduzum zijn leden. Dat wij hier een weekend lang bivakeren kunnen en dat mensen kunnen structuur helpen. Maar haal je hem dan niet bij hem? Ja, een onderbroekje en een tosgeblazel. Ja, een zwembroek en een hemd. Let eens zien. Nee, dat heb ik mooi. Voor de rest maakt ze me maar wat behelpen. Maar nou zag ik op die caravan staan, Skobber de Bonk. Wat betekent dat precies? Dat is het Nederlands vertalen klaplopen, als ik het in het woordenboek op zat. En wat was er maar breken? Van de samenleving hier overleven kunnen. Dus mensen, Jim Jerrit, deze beide man, geef maar een onderbroekje, een t-shirtje en een kwart broekje, 5 dagen, 4 nachten in de caravan. En zij willen dat wij haar onderhouden. Nou, let op, ik ben bij Adrie West. Partij. En ik heb voor de eerste dag alvast wat voor hem halen. Ja. Ik wil gelijk Reduzum een oproep, Jan. Reduzum, dit redden die man dus net 5 dagen. Dus we verwachten van Jimme dat Jim die man wat brengen. Wat eten, wat drinken. Nou ja. Maar Jim kan zelfs toch ik berichtjes voor het sturen? Ja, we hebben bereikbaar via Twitter. Dus, en het is de tweet of Twitter, ik ben daar net zo heel nog van opgehecht. Dat is dan ik Skobber de Bonk. Ja, tweet het Skobber de Bonk via reduzum.com en dan ben we te volgen hashtag Skobber de Bonk. Okay, Nou, dat is dan eigenlijk gewoon een hekje. Hè? Dan kunnen ze dus berichtjes sturen, sturen wij dat in beeld en dan sturen wij wat bij waarom, wat goed is. En dan het lijst na. Oké. En dat mensen dat net weten. Ze kunnen altijd zien op www.reduzum.com, hè? Ja, klopt. En die kan je wat maar redden? Ja, maar waarom is met die 2 blokken hout? Nou, dat zal ik je hem vertellen. Want natuurlijk hebben wij een opdracht voor hem. Misschien hij met roken. Aan de andere kant van de caravan hebben wij een fuelkoer ondersteunen. Wij willen graag dat deze fuelkoer ongeveer sneeuwen 5 uur baan blijft. Daar met hem verzwaren. En deze 2 blokjes hout kunnen de vast verbroeken. Ja, maar 2 blokjes, daar hebben we het er nooit genoeg hoor. Nou, ik zou zeggen, rot de meisken op. Nou, meisken, hout voor de vuurkoer. Eerste opdracht. Maar ik zou wel eens even in die caravan zien willen. Ik ben ik wel nieuwsgierig. Zullen we hier Nou, er eens dan, even heen brengen? Ja. Maar we het maar even ingluren. Dan stond het een mooi jongen. Is net prachtig? Deze beide man naar de caravan. Ik vind nog wat, hè? 4 dagen lang. Je staat het hier? Ik zou net graag 4 dagen en 4 nachten van mijn eigen bed af willen. Ik ben na 1 dag al onwennig. Let staan, 4 dagen. Nou man, dit is het plakje waar je hem bivakeren moet. Nou, dat krijg ik wat, dat is zo. Ja. Hey, en die had de computer daar ik al staan, dus daar kun je hem de tweets maar terugsturen. Ja. Oké. En meesten, je weet, er hingen hier alle je camera's, dat je hem kinderen de man in de gaten houden. Man, je weet ik. Camera's, microfoons, alles is aanwezig. Ja. En zelfs de goudvisk van Willem Duis is. Ja, ik zou zeggen, dat is toch een prachtig komkes aan. Nou ja, die heeft in ieder geval hoe leeft, hè? Ja, ik vind het trouwens heel mooi. Maar Jeanette, Ja. ik heb jet dat ze Joert op Squallen een prachtig filmpje opnam ha. Want op Squallen hebben ze maar het Squalplein aan de gang geweest. Ze hebben daar heerlijk ontwerpje geweest in de Squallen. Vooral de ouders bin van de treien dwarpensquallen in Reduzum tegenwichtig. Daar heeft gelijk in, want er zijn altijd een protte ouders in spier gelukkig. Ja, zullen wij maar even zien? Want daar was ze zeggen natuurlijk dat ze daar Joert een filmpje maken ha. Laten we dus oorgaan op het filmpje van de dag. Estafette lezen. Een rijtje en dan
gaat Marije en dan gaat Jorn. Gewoon allemaal een rijtje lezen. Ja, gewoon ons te beurten. Nee, deze is niet zo eng, maar een beetje spannend. Spannend. Oh, op het laatste komt het goed, zie ik. Zijn ze weer bij elkaar? Ja, en hier? Niet. Wanneer hebben wij dat pak zooi? Hebben wij dat ik ergens... Waar komt dat bij? Heb ik dat gekocht in de winkel? Nee. Waar dan? Waar komt dat bij? Uit de tuin. Ries is lekker. Ja. Mag ik het nog één keer teruggekomen? Wenner en dan mooi stoof. Die hap. En dan goed blazen nog een keer. Ja. Maar dan is het heet appelgranen met dingen. Nou. Doe maar, iep maar op. Het is nog net zo hip meer. Nee, ik heb helemaal geen lepels. Zeker wat ik het lekker. Nou, geef me een juf. Dan kan horen ik een lepel. Ja, dag, ik heb hier net nog een lepel op. Ja, een boef. Dan ben je aan het slagbouwen en degene die aan de beurt is, die moet opslaan. En dan moet hij in het perk en dan moet je proberen een home run te rennen. Dat je alles in één keer redden. Dit is Van het wetproject. dat dienen we maar squallen van het wettenproject. Hier spultjes en boordjes maken. Proefjes dienen, maar de hele squallen. Nou, letten de boordjes was. En dat is hier de afsluiting van het wettenproject dan. Ik hoop dat ze blauw drillen en naar de grond varen. Dat zou natuurlijk wel het mooiste wezen. Mensen, we zijn hier bij de bakfiets. Dat zal een dagelijks rondkerend item wezen. Morgen zult je net uitlezen wat het is om op deze bakfiets te fietsen. Ik zal hem even aandoen en dan hebben we Joert van het eerste op de bakfiets, Hilly Tjelma, leerkracht van het Rijtwarperskwallen, Els Koopmans, IB'er van het Rijtwarperskwallen. Els, waarom moet ik nou, of waarom sturen mensen de been naar Jim's kwallen? De band sturen, de band worden naar uw squallen stuurt omdat het gewoon een Oegrisch leuke squallen is. Buus. Wij zijn een tweetalige squallen, het Nederlands, het Fries en het Engels hebben een plakje bij ons op squallen en dat is heel bijzonder. Wat ik nou prachtig vond in het filmpje van de dag, wie dat ik zeg dat de bekleuters wat dienen waren om eten te zien met ouders en dat ik daarna nog iets te zien kreeg over het boordje van. Doch je zo'n soort projecten? Ja, want wij vinden dat heel wichtig. Dat wij net alleen uit boekjes leren, maar ook op een orenwijze dingen leren. En daarom hebben we maar de kleuters, hebben we groentetuintjes maken. En Joert hebben we dan de pakzooi, daar hebben we kleer maken. De worteltjes die komen erom, de radieskes hebben ze alles even preun. En maar alle groepen bij elkaar hebben we het wettenproject dien, klasse tropbrekkend. En dat hebben we aansluiten met het varen met de eigen boordjes. En wat ik nou zo frappant vind, zit werk jij heel vaak dat ouders allebei de werkje. En dan zeg ik op school dat het toch maar leest waarin wat zo'n mensen ontlezen in maar de been. Heb je geen probleem met ouderparticipatie? Wij zijn hartstikke blij dat er altijd een protte ouder ons helpen willen. Het is hulp om bij die gewoon wat extra nodig gaan. Het is bij het lezen. Maar ook bij het opknappen van het plein. Wij hebben het ouder hier het plein opknapt en toch zelfwerkzaamheid. Gaat het, Hilly? Oh, Hilly, dan moest wel volhouden, Hilly. Kom, hey. Hij zag het waarom. Hilly, even terugfietsen. Ja, kom op, Hil. Nog even volhouden, Hilly. Ja. Kom op, dan kan ik Els nog even een vraag als het stellen. Ja, kom op, nog even. ietsje meer, Hilly. Iets meer gang. Ja, goed zo. Zo volhouden. Wij hebben het plein opknappen en toch zelfwerkzaamheid. En daardoor hebben we nou een schitterend plein waar griezelig buiten wordt. Net alleen nog voor, onder en naast kwaliteit, maar ook bij gelijks jongens is dat. Els, wat ik nog hier graag van die witte wil, Hilly, doe haast nog even vol. Want dit vind ik toch een wichtige vraag. Ik weet
dat het zinweg heel veel praten wordt hoe ben uit het speciaal onderwijs die het veromplaatst worden moeten naar het basisonderwijs. Daar zijn heel veel discussies over. Hoe denkst u daarover als IB'er? Wij maken ons daar ook griezelig zwaar genomen. Want wij bezieken ben zo veel mogelijk te leren, zo lang mogelijk op school te houden. Maar soms hebben speciale onderwijsbehoeften en daar kennen wij net onvoldwan. En dan is het speciaal onderwijs een gadelijk plakje. En dan is het wel heel triest dat in de steeds groter wordende klassen, dat wij dan die ben weer waarom krijgen. Misschien net helemaal Jan kennen waar die ben recht op hebben. Wij maken ons daar grote zwaar genoeg. Ik denk, dat stoot ik gelijk aan haast. Ik denk dat Hilly het aardig dreig begint te krijgen. Hilly, hast het nog vol? Of maken we er maar een stapje? Wat denkst? Dan hast het er heel even vol. Els, Arnold. ik vind het mooi. Wij sluiten aan. Ik wil daar let op. Heel. Kom. Ja. Van dit interview. Hilly, tierentank. Morgen mensen wordt dit uitlijn hoe het verder gaat met dit item dus energie opbrengst met de bakfiets. Geef we nou hoor naar Jeanette. Want dan is het nou tijd voor... Ja hoor, daar is die dan, de prijsvraag. Mooi, dan is het nou tijd, mensen, voor je pennen en papier. Pak het bij de hand, want Jeanette, die heeft altijd de vraag paraat. Ik, Joet? Hoe is het ik dus nog... Ik ga helemaal geen vraag nog aan altijd. Ja, we gaan duidelijk afpraten, doos hoe Stuart de vraag gaat. Dus... Nou, dan maakt er nog even het hoe hassenskraapje. Meestal, dit ben ik wel wend, ja. Jeanette doet altijd voor zulke dingen. Dan denkt ze dat ik het dwaan maak. Jeanette doet de hand onder het kin. En dan is ze goed ontnuiting. En binnen 3 tellen ben ik zeker dat Jeanette er maar een vraag komt. Of net, Jeanette? Nou, ja, ik heb hier. Zo je wel. En dan wil ik voordat ik de vraag stel, de meesten kunnen eerst nog even erop wijzen dat ze het antwoord dus sturen kunnen naar kijkersvraag@reduzen.com of naar het 06 nummer sms'en 06 42 02 6 8. Als je nou naar de vraag denkt van ik weet het antwoord net, kun je dus op uitsturing mist zien of nou, op Omroep Friesland. Het kan ook het wel. wordt herhalen, dat wil ik zeggen. Maar ze wordt het herhalen. De vraag. Hokker Engelske kleur is favoriet op de Trijendwarpenskwallen? Dat is wel een moeilijke. Hokker Engelske kleur is favoriet op de Trijendwarpenskwallen? Oh, dit is een strikvraag. Ja. Meestal, hiervoor heb je het introotje nodig. Nou, dat is wel mooi. Dat komt elke dag weer om. Nou, precies. Deze vraag mag je hem dus wel weten. Hey, Jeanette. Ik wil nog alleen bij de man zijn in de caravan, als ze wat de stoel en de bank binnen. Zullen we nog even bij de man zijn? Ja, zitten we daar nog even in, hè? Cameraman, kom. Wij gaan even naar de caravan. Even zien, altijd goed gaat met die man. Heren, je zit hier heerlijk zat te zien. Nou, het dierke er al bij. Ja, we gaan naar de telefoon. Dit gaat maar knap. Dit had had hij hij... plak. Dit zou wel lukken horen, joh. Sinneskind, ik hoop wel dat het droeg bloot. Of hij geen moeite maar wat reinwetten nog. Oh, dat kunnen we altijd naar binnen zetten. Ja. Pieter, dat is weer. Ik ga vragen naar. Ik ga er even bezitten. Ja. Wat is Tono denkst deze 5 dagen het meeste missen? Nou, wat zal ik nog mee? Ik denk mijn wiefke. Die wiefke? Ja. Och ja. Moest hij nou wat zissen? Nou, leven, tot slaan. Oké. Nou, laten we het helemaal aan hier. Ik vind het prachtig. Meestal, ik denk dat het nou tijd wordt om dit programma af te sluiten. Jeanette, Ja. wat zou je ervan? Zullen we dit programma voor jullie afsluiten met een prachtig mooi versje van Wildje van Peerses? Ja, dat doggen we. Wildje van Peerses bestaat uit Jan-Willem Blijswijk, Joop de Jong en Hielke Tromp. Wildje van Peerses is bekend worden van Jorwert. Het Ieper Lofspel in Jorwert werd ze optreden in het kroegje. Ja, daar ben ze begonnen. En wist wat nou mooi is? Nou. Hier in Reduzem had ze mooi dien aan het Terptheater. Ja. Hier komt Wildje van Peerses, maar het veske schreeuwt op Boukje Wietsma, de Parabam! Dus dat in het wiel bij mij waait, hoe zal mij roest,
maar dood ik lekker voor je mast. Zo is de heren met werken, maar ik denk nog om iedere keer dat wij slippen in het heen. Als ik denk om mij, zo ik tenner, het is direct of ik dienst in verjaar.